Wij nemen een gebouw met een hele hoop knappe koppen, de nieuwste technieken en een aantal opdrachtgevers met een hele concrete vraag. We schudden een beetje en dan heb je een innovatieve hotspot, genaamd Holst Center. Hoi Harmke. Hallo. Jij werkt bij Holst Center en dit is een van de dingen die hier ontwikkeld is. Wat Absoluut. Is het? Het is een hartmonitor, dus die kun je gebruiken om bijvoorbeeld hartritmestoornissen te analyseren. Ja, dit kun je dragen, dus je kunt iets meten over een... Ja, normaal wordt er een filmpje gemaakt in het ziekenhuis, maar bij best wel veel aandoeningen is het natuurlijk toch moeilijk om net in dat ene uur dat jij daar aan het fietsen bent die stoornis op te roepen. Okay. Nu kun je dit mee naar huis nemen, daar loop je gewoon een week mee rond en na een week kan dan de cardioloog zien waar jij mogelijk toch hartritmestoornissen had. Kijk, een lab in werking. Jullie houden je eigenlijk niet bezig met het uiteindelijke eindproduct, maar vooral de techniek erin. Ja, wat absoluut. Is het innovatieve aan dit product bijvoorbeeld? Nou, bij dit product zit er echt heel erg laagvermogens uitleescircuits in. Die waren nog niet op de markt. En, dat betekent dat ze heel weinig energie verbruiken? Ze verbruiken heel weinig energie. En dat is dus ook hetgeen wat het mogelijk maakt om het in deze vormfactor zo klein te integreren en het toch een week te laten werken. Jullie maken dus de techniek, niet het uiteindelijke product. Wat is Holst Center dan precies? Holst Center is een onderzoeksinstituut en wij werken volgens het open innovatieconcept. Dat houdt in dat bedrijven die geïnteresseerd zijn in de technologie die wij hier ontwikkelen, kunnen deelnemen in programma's waar we dan met een hele hoop verschillende partijen tegelijk aan werken. Elk bedrijf betaalt een gedeelte van de ontwikkeling en kan ook met mensen of met machines participeren. Doordat we dus met z'n allen doen, hebben we als voordeel dat we sneller kunnen ontwikkelen, dat de kosten lager zijn omdat we de kosten met elkaar delen en dat de risico's ook veel lager zijn omdat we dus regelmatig met elkaar samen zitten en bedenken wat nu de volgende stap op de roadmap weer zou moeten zijn. Dus als je bijvoorbeeld naar dit kijkt, dan is ondertussen dus dat Nederlandse bedrijf heeft deze geïndustrialiseerd. De generatie daarna, dat was deze patch. Hier zie je hier het prototype van. En dan de volgende generatie is echt meer richting een smart patch toe. Dus hier begin je echt te zien dat het helemaal flexibel geïntegreerd wordt. Dit is het eerste beginnetje van een slimme pleister. Dit is het beginnetje van een slimme pleister, inderdaad. Dat waren een aantal medische innovaties, maar bij Holst Center gebeurt nog veel meer. Een kleine blik in de toekomst, zoals de toekomst van de verlichting. Dag Dorothee. Hallo. Ik zal deze eventjes uit je hand nemen. Dat is de toekomst, toch? Ja, dit is de toekomst. Dit is een OLED. Daar zit het woord LED in. Ja. LED is een heel klein puntje van licht. Dit, wat is die andere? Ja, zoals je ziet, dit is een oppervlakte die oplicht. Het zou ook nog veel groter kunnen. Je zou het aan jouw plafond kunnen hangen of hele muren laten verlichten. Dit is wel een voorbeeld van hoe het bij Holst werkt, toch? Hoe dit ontwikkeld ja, is? Ja, we zijn daar nu 8 jaar mee bezig. En in de loop der tijd hebben daar al meer dan 30 bedrijven aan meegewerkt. Ieder heeft zijn eigen input gegeven. Van dat naar dit is een... Nou, hele makkelijke overgang. Ja, dit is wat je hier ziet, is een organische zonnecel. Ze zijn heel licht en buigbaar. Je zou het op elke oppervlak kunnen aanbrengen. De toekomst. De toekomst van verlichting en zonnecellen. Van een flexibele zonnecel terug naar de slimme pleister. Dat kan allemaal dankzij flexibele elektronica. En dat is toevallig een van Jeroens specialiteiten. Jeroen, goedemiddag. Goedemiddag. En dit is wel het nieuwste van het nieuwste, toch? Ja, nou, dit is echt iets wat we hier inderdaad nog in ontwikkeling hebben. Dit zit ook nog niet in commerciële producten. Je kunt het opbuigen, uitrekken. En dat zorgt ervoor dat elektronica ook beter draagbaar kan worden. Dit is flexibel, maar het is ook printbaar, toch? Ja, klopt. Ik heb hier een voorbeeld van een bekertje. Je ziet al, er zit een ledje in.
En dit is een temperatuursensor. Dus dit kan gewoon met het karton meegeprint worden? Ja, dit wordt inderdaad gewoon op het karton geprint. Hiermee kun je laten zien wat de temperatuur is van de vloeistof die erin zit. Ja, goed, er zijn een aantal toepassingen. Waar gaat dit uiteindelijk dan naartoe? We hebben hier eigenlijk iets wat echt state-of-the-art is. Dit is ook een sensorfolie, waarbij alle elektronica in de folie zelf verdwenen is. Ja. Nou ja, wat je hier dus mee zou kunnen doen, is eigenlijk je netwerk steeds meer uitbreiden. Eigenlijk sensoren overal waar je maar iets wil meten, in huis of buitenshuis, kun je ze opplakken. Eerst waren alle plaatsen aan elkaar verbonden en daarna alle mensen met smartphones. Maar... En nou is ook de koelkast, je auto, alles is te meten en aan elkaar verbonden. Ja, de wereld wordt helemaal verbonden inderdaad. En dat regel jij hier vanuit je kamertje? Ja, inderdaad. Heel goed.